Hoeveel dozen ga je hem in totaal nou ophalen in deze jaren? Ja, we halen alle weken de toon op. Dus je krijgt een toon in de auto. Je neemt even nu. Na jaren op papier inzamelen voor het North Frisian Percussion Corps in Dokkum houden Volkert en Riekes er in kwarten mee op. Volkert docht het al zien hier, Riekes al haast 20. Ik ben aan 22 en hij 23. Dat leeftijd begint ook wel een beetje met te spreken. En ja, wij kunnen in principe net ziek worden, want als wij ziek zijn, dan staat het stil. En dat kerst de middenstand er net onder, want dan had hij in zekere zin verplicht om het op te halen. Ja. Dus, ze betalen je er flink voor, dus, maar dat is verplicht om het op te halen. Dan kun je het net stilzetten, net weken. En als de vrachtwagen met Volkert en Riekes net meer riet, had dat nogal wat gevolgen voor de vereniging. Want alle wedstrijddagen en trainingsweekenden zit de bus grootvol met instrumenten. Haal je eigenlijk dit op papier op, toon je man, dat is eigenlijk puur om dat vrachtwagen rijden te laten. Zodat we die gewoon naar mooie broeken kennen. En zo dit nog voortvallen, dan wordt het wel echt, nou dan ben ik bang dat we dat net op het dik houden kunnen. Dus dat is wel een van de grootste speerpunten wat dat dan gaat. En het levert echt nog wel een extra eurotje op om eens wat oren dingetjes mee te doen. Maar het is uit hoofdzaak geboren om die auto rijden te laten. De man stap je op 1 maart van dit jaar en hebben voor haar mogelijke opvolgers nog wel wat tips, info en tricks. Want de nieuwe opvolgers moeten nog voen worden. Het leuke mag er zelf ontbrengen uiteindelijk. Ja. En we gaan 12 uur werk. Ja, dat ik eerlijk ben, 12,5 uur in de week. En dan rijden wij naar Marem, dus dan kun je zitten te komen. Het is net inspannend werk, hè? Nee. Maar dat leidt hem niet zelf. Als je zegt ik wil beslist niet een uur duur werden, of ik wil beslist 12 uur duur werden, ja, dan maak je gewoon spelen, maar dan kun je het rustig gewoon doen. Want je gaat de hele dag in tijd uiteindelijk. Ja. Doe maar die belangrijk.